En pop-up is echt top, hè? Het is echt superleuk. Vooral omdat het in wat zijn is. En ja. Wat zijn direct sowieso. Maar waarom wil je dikke weg? Omdat het altijd een mooi feestje is. Het mooiste feestje wat er is, jongen. Ja. En er zijn leuke bandjes en zo. En het is gewoon zo, wat zo in de gekste. Vind ik wel top. Ja, goeie. Ja, het is mijn Gauke Zielstra uit Skinningoldum. En ik wil graag even hier voorstellen aan de rest van Friesland. Ik zie je mooie vrouw Verona Beukers. Hij is nog altijd vrijgezel en hij heeft een beetje moeilijkheden om aan een vrouw te komen. Nou is hij wel een beetje moeilijk in karakter. En hij heeft het ik wat moeilijke jeugd hoor. Dus als je me hem helpen kan, is zo heel mooi weg. Dank u wel. Zie je mee met drugspreken? Zit dat maar, zie je mee met drugs? Maar ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof in tijd en mij.